Meneer de rector, dames en heren, hartelijk dank voor uw aanwezigheid. Voordat we overgaan in de verdediging van mijn proefschrift, zal ik in deze presentatie de studies uit mijn proefschrift kort toelichten. Als u aan hardlopen doet, dan is de kans groot dat u net als 90% van de rest van de hardlopers gebruik maakt van een smartphone-applicatie, sporthorloge of andere wearable tijdens het hardlopen. Deze technologie zou u kunnen helpen om gemotiveerd te blijven, prachtige prestaties neer te zetten en het risico op een blessure te verminderen. Aan de andere kant zou verkeerde feedback ook blessures in de hand kunnen werken of u demotiveren. Het is daarom erg belangrijk dat de feedback niet te veel fouten bevat en dat u de feedback goed kan begrijpen. In mijn proefschrift Running Deciphered heb ik onderzocht hoe de interpretatie van looptechniek op basis van wearable data kan worden verbeterd. Laten we het verwerkingsproces in 3 stappen opdelen. Het meten, het analyseren en de feedback die de gebruiker ontvangt. Als u en ik dezelfde stapfrequentie zouden meten, dan kan dat heel anders voelen voor u dan voor mij. Zo zijn de metingen afhankelijk van de situatie waarin u zich bevindt. En dit leidt tot contextuele verschillen. Daarnaast heeft u vast wel eens gemerkt dat er grote meetfouten kunnen zitten in de feedback die u ontvangt. Op dit moment houden applicaties nog heel erg weinig rekening met de contextuele factoren en de meetfouten. Om ervoor te zorgen dat de wearable technologie effectief kan worden ingezet, is het noodzakelijk om de analyses te verbeteren. In mijn proefschrift hebben we verschillende mogelijkheden onderzocht die ik één voor één zal toelichten en we beginnen bij hoofdstuk 2. Hoofdstuk 2 gaat over het detecteren van schredes. Dat is een eerste stap in het verwerkingsproces waarbij de ruwe data wordt omgezet tot parameters. De frequentie van bewegen vormt voor vele sporten een belangrijke basis voor verdere analyses en ook bij het hardlopen en wandelen worden daarom stappen gedetecteerd. Tegenwoordig dragen we sensoren op bijna alle posities van ons lichaam. Vooral smartphones kun je op verschillende manieren dragen. Een probleem hierbij is dat veel algoritmes geneigd zijn om afwisselend stappen of schredes te detecteren en daardoor minder nauwkeurig worden. Een schrede bestaat uit een linker en een rechter stap en is technisch gezien een hele cyclus. In hoofdstuk 2 beschrijven we een nieuw algoritme dat gebruik maakt van een slim wiskundig algoritme waarmee wordt gecontroleerd of een hele cyclus ofwel een schrede is voltooid. Het algoritme werkt uitstekend voor elke sensorpositie en in uitdagende condities. Wat leuk is om te weten van deze studie is dat we het algoritme ook tegelijkertijd hebben ontwikkeld voor een smartphone om er zeker van te zijn dat het algoritme ook in praktijk goed zal werken. In hoofdstuk 3 hebben we gekeken of de schatting naar snelheid verbeterd kan worden. Snelheid gebruik je als hardloper voor het meten van prestatie, efficiëntie en de mate van inspanning. En vormt daarom een belangrijke basis tijdens het hardlopen. Om de nauwkeurigheid verder te verhogen kunnen we de informatie van verschillende sensoren samennemen. De meeste apparaten meten snelheid op basis van GPS, waarbij een slechte ontvangst al snel meetfouten kan veroorzaken. Een alternatieve manier is om snelheid te meten op basis van een sensor die lichaamsbewegingen meet. Bijvoorbeeld door stapfrequentie en contacttijd te gebruiken. De snelheid gebaseerd op GPS, contacttijd en stapfrequentie vergeleken we in hoofdstuk 3 met de werkelijke snelheid. Met name contacttijd bleek sterk gerelateerd aan snelheid en zou daarom goed kunnen worden gebruikt op momenten dat GPS afwezig of onnauwkeurig is. In hoofdstuk 4 hebben we gekeken naar een energetisch optimale stapfrequentie, als antwoord op de vraag hoe kan ik efficiënter lopen. Voor dit onderzoek lieten we hardlopers met verschillende stapfrequenties lopen bij verschillende snelheden. En we stelden vast welke hartslag de lopers hadden bij elke stapfrequentie. Per snelheid ontstond een U-curve met in het midden de stapfrequentie met de laagste hartslag. Van beginnende lopers is bekend dat ze met een stapfrequentie lager dan de optimale stapfrequentie lopen. We onderzochten 4 verschillende hypothetische modellen om te onderzoeken hoe de curves afhankelijk zijn van snelheid. We hadden verwacht dat het optimum zou opschuiven en dat de curve wat zou afvlakken bij toenemende snelheid. Hoewel hartslag toenam bij verschillende snelheden, verschoof het optimum niet bij toenemende snelheid zoals we hadden verwacht. We kunnen concluderen dat deze aanpak geschikt zou zijn voor lopers die erg afwijken van hun optimale stapfrequentie. Maar omdat snelheid niet van invloed was op de curves, mag worden aangenomen dat het optimum nauwkeuriger bepaald zou moeten worden wanneer een loper dichter bij zijn optimale stapfrequentie loopt. In hoofdstuk 5 kijken we naar verschillen tussen lopers in de stapfrequentie.
En hiervoor moet u weten dat in de praktijk 180 stappen per minuut vaak als de ideale stapfrequentie wordt beschouwd. Deze veronderstelling gaat eraan voorbij, gaat voorbij aan de relatie tussen snelheid en stapfrequentie en de individuele kenmerken. Voor de studie uit hoofdstuk 5 analyseerden we 16.128 uur aan trainingsdata van 256 lopers. Trainingsdata werd eerst zorgvuldig gefilterd en we bekeken de relatie tussen snelheid en stapfrequentie. Op basis van deze relatie keken we of het model verbeterde door individuele kenmerken mee te nemen. Beenlengte, BMI en leeftijd bleken van invloed te zijn op deze relatie. Ook lopers die vaker trainden hadden hogere stapfrequenties. Wat opmerkelijk was dat prestatie, het aantal jaren trainingservaring en blessures geen invloed hadden op de gelopen stapfrequenties, zoals wel vaak gesuggereerd wordt. In hoofdstuk 6 zoeken we op basis van bestaande literatuur uit welke parameters je nodig hebt om de belangrijkste verschillen in looptechniek goed te beschrijven. U heeft vast wel eens met verbazing gekeken hoe hardlopers met uiteenlopende stijlen zich weten te verplaatsen. Coaches, maar ook wetenschappers hebben geen consensus bereikt over hoe je looptechniek het best kan meten. Tijdens het lopen bewegen onze armen en benen en leveren krachten op de grond. Allemaal met één doel, namelijk om vooruit te komen. Ons lichaam verplaatst zich hierbij met een golvende beweging. Fundamentele verschillen in de looptechniek zouden daarom in deze golvende beweging van het lichaamszwaartepunt in kaart, fundamentele verschillen in looptechniek zouden daarom de golvende beweging van het lichaamszwaartepunt in kaart moeten brengen. Dit kan aan de hand van stapfrequentie en de verhouding tussen contact en zweeftijd. We hebben deze variabelen samengebracht in het zogenoemde dual axis model, met stapfrequentie op de horizontale as en de verhouding tussen contact en zweeftijd op de verticale as. Op basis van dit model onderscheiden we 5 verschillende loopstijlen. Elke loopstijl heeft andere kenmerken waarvan we verwachten dat ze in verband staan met loopefficiëntie en blessurerisico. U kunt zelf de loopstijlen eenvoudig uitproberen door te variëren met een hoge en een lage stapfrequentie in combinatie met een korte of lange zweeffase. En ik nodig u uit om dat ook te gaan doen. In hoofdstuk 7 kijken we naar het prestatieniveau, want we verwachten dat op basis van het prestatieniveau grote verschillen te zien zijn die doorspelen op vele aspecten, zoals de lichaamsmaten, motivatie en trainingsgedrag en blessures. Om te achterhalen welke factoren samenhangen met het prestatieniveau, deelden we 1802 hardlopers in op 3 prestatiegroepen. We deden dit aan de hand van hun geschatte 10 kilometer tijd, die we corrigeerden voor geslacht en leeftijd. De betere lopers hadden onder andere meer blessures aan de achterzijde van het been en met name rond de Achillespees. We vonden ook significante verschillen in het trainingsgedrag en motivatie. Met andere woorden, om lopers te vergelijken is een nauwkeurige klassificatie nodig die deels op prestatie gebaseerd kan zijn. Een veelgebruikte term als recreatieve loper is in onze ogen te algemeen om een goede vergelijking op te baseren. De visie op de ontwikkeling van digitale feedback kan worden samengevat in een zandloopmodel, waarbij het streven is om de bronnen van variatie eerst zoveel mogelijk te verklaren. Dit kan door andere het algoritme te verbeteren, parameters te combineren en individuele factoren in de analyse mee te nemen, zoals we in het proefschrift hebben beschreven. Om ervoor te zorgen dat feedback uiteindelijk ook effectief is, moeten we nog een stap verder kijken. Want zelfs als het mogelijk zou zijn om de optimale looptechniek goed te bepalen, dan is variatie nog steeds gewenst om blessures te voorkomen en het motorisch leren te stimuleren. Dit brengt mij tot een belangrijk inzicht dat ik met u wil delen. Hoewel het heel erg belangrijk is om de optimale looptechniek te kunnen bepalen voor verschillende situaties, is het van belang dat de feedback gericht is op het stimuleren van variatie, omdat daarmee een loper zelf zijn optimale looptechniek kan achterhalen. Met deze woorden wil ik het lekenpraatje afsluiten en geef ik het woord weer terug aan mijn heer de rector.